Waar is Hilda? En die van mij? Joe! Appa! Goed, Kurt? Een hele coole Piet bist u. Thuisman. Sinterklaas. Sintertjits. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is hier betiert, we moesten de wekker zetten op steuntemorgen, want zaken met betiert voetbalje Tjen Garib. Nou, wij zullen Leefje nog even aanhalen, die riep mij uur mij, dus we moeten nog wat jij die kant op. Ik ben er klaar voor, zaken zal ondertussen poetsen. Ildo gaat hier zit nog een aan en dan gaan we gauw die kant op naar Garib. En voor de rest duurt op de planning, we zorgen wel wat het hij brengt via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute, bij mij. Oké, Ilda, wat doen we erin? Stut of 2 stukjes? 3 stukjes. 3? Ja. Nou, dat doen we net. 1 of 2? 3 is wel heel vol. Wat was het? 1 of 2? Ik wil vlecht. Een vlecht? Ja. Zullen we een stuk mijn vlecht dan doen? Ja. Zijn die zaken? Ja. Ja? Wat is de prognose? Wat denk je dat het wordt? Size 4 voor hun. Size 4 voor hun? Ja. Oeh, jeetje. Nou, ik hoop toch dat het andersom is, jongens. Nou ja, dat zit je. Fjouwer draaien voor ons. Ik draai fjouwer. Oh, dat verwoordt snel. Draai fjouwer. Draai je jou voor Jim nou? Ja. Oh, oké. Nou, ik ben benieuwd, Sjaakje, dat zit je. En wat denk je, Hilda? Zal zaken winnen op de orengroep? Nee. Net winnen? Nee. Mag ik winnen? Nee. Oh jee. De woeste vlecht, zei dus. Ja. Dat wel iets vlechtje, want... Nee, we grug vlecht. Ja, jongen, maar ja, men maakt een beetje hut, hè? Ik ken er altijd alles, hè? Ik doe een echte vlecht. Oké, doe een dikke vlecht. Shit, maak je maar zo. Shit, Hilda had een mooie eierbeent hier. En een vlecht. Ik wil grug. Ja, langer hier haast net. Maar het hier nog langer groeien, hé. De familie hebben thuis komen als de Elzenvlecht doorin had. Die is heel lang, hè? Heb je er de schoenen aan? En de woeste mofkes aan? En dan gaan we die kant op. Hoe is het? Zakhout. Dan gaan we op naar Garib. Oeps. Maar ja, ik ben onderaan. Ja, echt? Ja. Oh ja, dan was het in de midden, hè? Dan zijn we hartstikke hoe dat draait is. Ja. maar Ze was zelf instapje. Instapje, je lijst net op bed. Gaan we geen tiert? Je lijst net op bed. Oh, hebben we boes doet mij? Wat zat weer snot. Ik ga je wel gewoon de doekjes. Maar al even ook. Wat nee, ik op. We zijn er. Hoe stoei je naar binnen, Hilda? Ja. Kom gauw. Mooi mofjes aan, hé. Lekker zacht. Waar is Hilda? En die van mij? Joe. Waar best u? Boe. Kom joh, achter de jongens aan. Oh, dat is echt snot. Zal ik dat eerst even voor het helden? Bah. Hebbes. Wat kost meidje? Oh, dit van LOL? Wauw. Mooi. Je hebt een mooi uitzicht. Je hebt zaken die aan een mosje. Ik heb mooi lekker binnenblijven. Het is goed koud, hè? Ivan aan de bal. Op Ivan. Zaken. Iets. Ah, jammer zaken. Nog een keer zaken? Ah, jammer. Nou jongens, het staat 1-2 en het is nou pauze, dus het gaat hartstikke best. Dit gaat best, jongens. Wat is dit? Kist u net meer rennen? Hé Leo, doe ik niet meer? Ik kan last van de knil wachten. Oh nee. Hé jongens, zat trots zetten in de tweede helft, hè? 1-3. Je minuut, hè? 1-3. Toppie. Koffie. Nou jongens, Zaken hier krijgt een eigen goal. Super sneu. Hij zou helpen in de goal, maar hij scaarde er zelf niet. Maar waar weet meidje het nou goed? Nee, krijgt net. Nou ja, kan gebeuren. Kom op, Nene. Kom op. Ah, jammer. Hoppa! Nou, dat maakt het weer goed, hoop ik. Oeh. Verkeerde kant op, jongens.
Kom op, Iwan. Oei. Oh, wat wil je van de tik, hè? Oei. Marieke, ja. Oh, Saki. Ai. Oei, nog een keer Marieke. Nou, goeie. Waarom druk even op? Je bent iedereen om 4, hè? Je zit alleen maar naar mij. Je moet wel 5 zijn. Daarom gewoon in de supporters, hoor, jongens. En alleen maar naar de chatvlogcamera's. Maar dat ken je, hè? Oei, oei, oei. Ah, gelukkig. Nou jongens, het is 2 seizoenen. Superleuk. Echt een hele mooie pot. En ze maken een penalty zitten en dan gaan we weer op naar huis. Kom op, Luc. Oei. Even. Hoppa. Zullen we eens even zien hoe het Miele doet? Oei, ja, heel lastig, ja. Kom op, Miel. Goed zo, jongen. Hoppa. Rolf Jan. Ah, jammer, Eddie. Sjaki naar hem. Nou krijg je het. Oh jee. Oei, jammer zaken. En we binnen weer thuis. En waar komt aan op televisie? Sinterklaas, hè? En ieder woord wil graag verklaren. Ik ga haar Pieterpakje opzocht. En maar je me zeggen, die man die op televisie is, wat had hij op? Sampet? Ja. Dat is de zaak, hè? Nou, doen we maar die intocht in Broeksewaard van Londen even. Lukt het, ja? Ja. Dat is te mooi hier kregen. Wow! Hey, was toen dit ook hoor? Ja? Zullen we hem klaaien? Die is van Zuiderwijk. Nee, schat, dit is van Sinterklaas en Piet. Zullen we die dekken we dan? Maar zit echt een jurkje bij. Zit ik een jurk bij? Een jurk en een cape en een muts. En die broek. Ja. En je mooi water? Ja. Mooi knutselen. Zie cape komen. Met die vesting. Zie je? Nou, zo moet het lekker weer werken. Oh, zo. Een rakje. En vond vroeger echt zo leuk, het Sinterklaas weer kaan. Hey. Is het echt zo leuk? Ja. En met de broek ik ook, met de vlechtjes. Ja. Dus die is zo leuk. En de moeds nog. Wauw. Wat er ik smink op die hol, een beetje poets. Ja. Ja, hetzelfde als de pieten. Dat we dat ook nog hebben. Kijk op een noos. Oh, wauw. Tada, zaken. Hoe je dat? Mooi. Zie bij me zo, jullie. Cool. Was het een keer een spiegeltje? Goed, Kurt? Ja. Een hele coole Piet best toe. Spring. Weet je wat? Nou, kom ik gauw zo'n Pietentje naar Sinterklaas, joh. Machtig. Nou ja, aan de intocht dus. Ik had er zin in. We zijn weer gewoon heel lekker patatjes eten erbij. Weer vroeger mochten we altijd of pannenkoeken of patatjes bij de intocht eten. Mooi voor de televisie. Dus dat gaan wij ook wel. Patatjes eten. Lekker. Zullen we dit even opblazen, Sam? Piet! En? Sinterklaas. En vlagjes. Zullen we hem even in elkaar zetten? Kunnen we daar hier wel mooi even op een morgen ophingen? Zullen we hem die opblazen? En een Pieterballonsje, ja. Daar zie je. Oh, pak hem maar op. Oh, Piet. Ja, pak hem maar op. Piet en Sint. Nou, zeg dit eens even in elkaar flansen. En er staat op, welkom Sint en Piet. Waar is hem? Sinterklaas. Sinterchits ben ik. Sinterchits, hallo. Oh, lekker. Hey, Gaap. Wat hast u? Een cheesesoufflé? Ja. Nom. Nou, wij gaan de intocht van Sinterklaas in. Ik ben benieuwd hoe het hier weer komt, want het is altijd spannend. Zo het goed, kom hier nou? En ik ga je cadeautje.
Ja, schoolstitel op. Ik ben benieuwd dat de mom wat in zit. Maar mijn jongen was jong, hè? Ja. Nou, wij gaan even Sinterklaasjournaal zien. De intocht van Sinterklaas. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. En naar het vlog. Hey, hoi!